ben Mirjam van der Wal en ik ben iets over de 50 jaar en ik woon al meer dan 30 jaar hier op de Nieuwstad. In het Passieverhaal 2022 mag ik de rol van Maria in de proloog vertolken. De proloog is het voorwoord en de inleiding op een verhaal. En het Passieverhaal is voor mij het meest actuele verhaal wat sinds 2000 jaar verteld wordt. De pijn en het liegen, het liefhebben en het loslaten zijn ook nog immer van deze tijd. Maar ook het hopen en het vertrouwen op het beters is nog, en het schoners is nog immer van nu. Ik kijk er met veel spanning naar uit om dit op een eigentijdse manier dit verhaal bij u te brengen.